Dat zijn dus vaak gewoon van die boys clubs. En het is gewoon niet zo vriendelijk voor vrouwen doorgaans. En dat is eigenlijk heel slecht. Steeds meer mensen spelen games. Als je wereldwijd kijkt naar het totaal aantal gamers, dan is 60% van die gamers man en ongeveer 40% vrouw. Echter, de hoeveelheid mensen die werkzaam zijn in de game-industrie kent een hele andere vergelijking. Ongeveer 80% van de mannen werkt in de game-industrie en slechts 20% vrouwen. Ik ga vandaag uitzoeken hoe dat zit en waar kan ik dat beter doen dan hier in Californië in Los Angeles tijdens de Electronic Entertainment Expo, de E3, oftewel de grootste videogamesbeurs op aarde. Would you consider working in the game industry? Not really making the games. I mean, like playtesting would be fun, of course. I mean, just get paid to play games. Oh, absolutely, for sure. Anything on the creative aspect for me, I would do. Maybe with this is inspire me to maybe do game design or something like that. I would absolutely love to work with any of these big studios here. De game-industrie die wordt alleen maar groter. Hoeveel miljard omzet kunnen we de komende jaren verwachten? De omzet in de gamesindustrie voor dit jaar hebben wij rond 105 miljard euro. En dat vergroot zich over de komende 5 jaar tot ongeveer 150. 150 miljard euro. Ja. Vrouwen die in de game-industrie werken, die lopen nog steeds enorm achter. Heb je daar een verklaring voor? Voor een hele lange tijd worden meisjes eigenlijk niet gestimuleerd of aangemoedigd om dingen te doen als software development en echte exacte vakken. Dus daar ligt dan dus ook meteen een soort tekortkoming aan. Dat we eigenlijk met z'n allen als samenleving dat niet hebben goed gedaan. Maar dat verandert dus nu. Dus je ziet aan een beurs zoals E3 dat het dus eigenlijk qua interesse dat het eigenlijk 50-50 is. Maar dat dus aan de supply side, aan de kant van de bedrijven die dingen maken, die games maken, dat er eigenlijk een tekort nog steeds zit. Would you consider working in the game industry? I would. I already work in the gaming industry as a full-time streamer, actually. And you can make a good living out of that? Enough to live in Los Angeles. What is your day-to-day job? Yes, my day-to-day job is to make sure that I make everyone else's work shine. I mean, without light, it's only darkness. So it's a really big part of what we do. So we are responsible of the final image of the game. So all the colors, the sunlighting, the sky, the clouds, everything that touches the illumination is us. What is your background as an education? Yes, my background, I studied art history. And after that, I do a specialized class in 3D animation and graphics. Do you have an explanation for that? Why relatively not so many women choose the game industry as a field to work in? I think that traditionally a lot of the gamers are boys or men. So for girls it wasn't really an option or an interest basically. But now with all the platforms and the different type of games, our audience is broadening day after day, and we see more and more girls and women joining us. So just for an example, on another project I had an all-women team. And now I have a 50-50% team. De cultuur die je vindt om het technologie heen, om bedrijven die software ontwikkelen, die echt een beetje een tech edge hebben, dat zijn dus vaak gewoon van die boys clubs. En het is gewoon niet zo vriendelijk voor vrouwen doorgaans. En dat is eigenlijk heel slecht. Dat is heel erg achterhaald. Dat kan veel beter, dat moet ook veel beter. En dat zie je dus heel langzaam dat daar een besef van komt voor bedrijven. And I will say to those girls, just go, pursue your dream. It's amazing what you can do, and the variety of job you can do in the video game industry. You can be a programmer, you can be an artist, you can be a designer. So there's a lot of options, not just like gaming all day or playing video games. So that's pretty awesome.